Hallo kijkers van Rijmers 93 en welkom bij aflevering, volgens mij 68, van GTA Vice City. Vandaag gaan we het laatste stadion event doen en ik ben benieuwd wat het is. Hot Ring. Oh, we gaan racen. Ja, ja. Oh, er zit een pitstop in, dat is leuk. Het kan ook dat ik in deze aflevering wat ga knippen. Bijvoorbeeld dat ik opeens 3 of 4 rondjes verder ben. Omdat 12 rondjes wel een beetje lang zijn. Sustained auto. Of was dat een ronde? Als hij over de helft is, ga ik pas naar de pitstop. Dus... zeg maar, volgende ronde. Ik moet deze ronde snel nog even overleven. En dan moet ik naar de pitstop. De pitstop, hier. Position 2e. 4e. Oké, rijden. Ik moet minimaal 3e worden. Vijfde ben ik nu. Vierde. Hou hem recht, Tommy. Derde. Kom op, je redt het wel, Tommy. Eerste weer. Even doorrijden. Hoeveel rondjes? 2e en zit op de helft van alle rondjes. Ik ben nog steeds 2e. Oh, 3e. Ik moet mijn auto repareren. Kom op, fix mijn auto nou even snel. Oh, maar 3e vind ik wel goed. Ik moet na die 12 rondjes op zo als 3e eindigen. Het liefst als 1e. Maar 3e vind ik ook niet erg. Het gaat er hier best wel ruig aan toe. Hoeveel auto's zijn er nog? 2e. Tweede plaats. Oké. Okay. Ik moet naar de pitstop. Pitstop. Kom op. 5e, 6e, 7e. Oh shit. 8e. Oh god. Goed zo. Minimaal 3e. Ik heb nog 4 rondjes. Om de hele boel in te halen. Vierde. Kom op. Het gaat me lukken. Minimaal 3e. Dat gaat me wel lukken.
Vierde. Welke moet ik inhalen om derde te worden? Eerste. Nog één rondje. Tweede. Tweede. Tweede plaats. Oh. Oké. Okay. Oké. Ik ga dit event opnieuw proberen en dan zie ik jullie zo. Kijk eens, ben ik weer. En we gaan het deze keer proberen om eerste te worden. Maar eerst gaan we proberen om in de pitstop te stoppen. En ik wil zo min mogelijk tijd verliezen. Nog steeds eerste. Mooi. Ik denk dat ik wel een flinke voorsprong heb. Op de tweede. Maar dat weet ik niet zeker. Ik moet in ieder geval nog twee rondjes. En dan word ik eerste. Oké. Nog steeds de eerste plaats. En we gaan de laatste ronde in. Ik heb ook een beetje geleerd van deze race dat je een beetje de buitenbocht moet gaan nemen. Want heel veel mensen die hier rijden nemen de binnenbocht. Omdat het sneller rijdt. Alleen dan beuken ze ook harder bij de binnenbocht. Eerste plaats! Woehoe! $5000. En nu hebben we alle stadion events gedaan. En we hebben bijna $70000. Zo. De volgende keer, nou, ik ga niet helemaal vertellen wat we gaan doen. Maar de volgende keer gaan we iets met helikopters doen. We gaan iets met helikopters doen. Spannend, hè? Oh. Lekker spannend. Spannend. Oh, yeah. Ik beef al helemaal van de spanning. Oeh. Nee, oké. De volgende keer gaan we dus iets met helikopters doen. En ja. Meer ga ik er niet over verklappen. En daar gaan we rijk van worden. Zo. En wat gaan we ondertussen doen? Ik weet het niet. Alle stadion events zijn af. Alles is af. Ja, alles is af. Ja, voor vandaag dan, hè? Oh, ik kan hier nog wat kwijt. Hoezo kan er in deze drie? Please, laat die van Phil nog blijven. Ja. Zo. Nou, dus de volgende keer gaan we... Hallo, politieagent. Gaan we iets met helikopters doen, maar dit is de volgende keer. Kijk eens, doe een duimpje omhoog. Help je mij mee. Help je het kanaal mee. Abonneer als jullie nog niet zijn geabonneerd. En dan zeg ik... Doei!